20 voor 4 is het. Goeiemiddag. Welkom bij Sneun in Friesland. Geregeld willen wij op een hichte stelt van de zaken rondom het Sterke Jerke Fjouwer project. En dan hebben we altijd contact met Wilfred de Jong. En in de coronatijd hebben we dat uit nood geboren. Altijd de telefoon niet warm hadden. Maar mooi dat ze weer wist, Wilfred. Oh, ik ben er zo blij om. Dit is toch veel leuker. Dit is volle leuker. Ja, en we hebben dus ook nog een extra taak voor die, want het doet dadelijk maar onder inspreekwieken. Dat kist al, want ik heb even zien wat het is. Het is binnen simpele zin. En dat rammelt al werkelijk in vloeibaar Fries eruit. Als het simpel is, dan moet het lukken. Ja, we doen het dan voorlopig eerst maar even in het Leeuwarders, want dat vind ik ook wel mooi. Laten we zien naar de Sterke Jerke. Want het gaat al jaar wel terug natuurlijk. Er is weer een hele protte gebeurd. Ik zie hier een blokje hout lezen. Ja, ik ga het even wat is dat? Nou, dit is het dekhout. Ik had al eens een keer in de uitzending verteld dat daar veel problemen, maar dat er heel veel werk achterweg kwam. He, dit hout, het is dus bewerkt, anti-slip. Ja. Daar zat dan een strip aan de zijkant, die moest eraf om het te kunnen lakken. Ja. Nou, met name die strip, die zat zo ongelooflijk vast. Dus die man had er verschrikkelijk veel werk van had om die strip eraf te krijgen. En vervolgens moest het een aantal keren in de lak. Maar dan heeft even een indruk hoe het eruit komt te zien. Ja. Dus die vloer, die Kist hem omheen geworden, want dan kunnen meestal ja, natuurlijk. Deze camera? Ja, dat is goed, ja. Ja, dus hij leidt er nou in die vloer. Hij ziet er dus gelikt uit. Of, nou, het is een inkoppertje gelakt uit. Ja. Maar hij leidt erin, dus dat is ook klaar. Wij denken over een paar weken dat hij... of ik weet wel zeker, over een paar weken moet hij het water in. Ja, oktober hebben we begrepen, maar daar komen we dadelijk op. Want ik zeg een prachtige foto op Facebook. Stien neemt er maar een hele grote mensen van het project op met prachtige shirtjes. Die heeft ik gewoon. Ja. Wat is dat het logo eigenlijk? Nee, dit is bedacht door een kunstenares. Die, hoe moet ik het nou even vertellen? Dit is een bedrijf in Arnhem. Die verkoopt nationaal en internationaal t-shirts. En die geeft er regelmatig een thema aan. Aha. En dit thema is dus deze maand... Even kijken, want het staat ook ergens op een zijkant. Oké. I beg your pardon. Daar, en beg dan B-A-G, dus zak. Ja. Zie, het is eigenlijk een kwal. Waarbij aangegeven wordt, het origineel is mooier dan de namaak. Dus de kwal, in dit geval, wat normaal een griezelig dier is voor ons, waar we niet echt tevreden over binnen, is toch nog altijd mooier dan een plastic zak in het water. Ja, en wordt ook een fraai kunstwerk op deze manier. Ja. Dat zou je terug. Nou, wij van Sterke Jerke als vrijwilligers allemaal zo'n t-shirt kregen. En daar heb ik gisteren een mooi fotootje van gemaakt. Ja, nee, is dit goed. Dus kleedt die lekker hoor, moet ik zeggen. Ja, slank hè? Ja. Dank je. Maar ook die buizen, want ik zei die hem voor dat vlot. En dan just die buizen lezen, die dus in die coating zitten. Het lijken niet wel torpedo's, man. Wat een indrukwekkend verhaal is dat. Ja, het is ook indrukwekkend. Als je ervoor staan, ik heel vaker zei je krijgt er kippenvel van. Het is indrukwekkend. Straks op een Waddenzee, of misschien zelfs in het Van Harisma-kanaal, dan is het weer notendopje vergeleken met andere schepen en boten en wat er rondvaart. Maar als je hem zo lekker zien in die haal, dan ben je er bijna bang van. Ja, dat is prachtig, man. Ja, het is geweldig om te zien. Ja, en Manti, dan krijgt hij een certificaat, hè? Want hij wordt zeewaardig verklaard. Ja, kijk, we moeten aan allerlei eisen en wetten voldoen tegenwoordig. Hè? Ja. Het is niet meer zo dat je een top bestappen en die oceaan oversteken. Dat mag de overheid maar alleen doen. Maar dat mocht toen wel. Als je opstappers metnemen of gasten, dan moet je aan allerlei eisen voldoen. Ja. Hij wordt maandag wordt hij officieel van een combinatie, een cijfer- en lettercombinatie voorzien, zodat hij officieel als zeeskip, als zeevlot waardig is. En dat betekent dat hij overal varen mag? Dat betekent dat hij over de hele wereld varen mag. Ja. Dus dat is wel een spannend moment. Ja, absoluut. Maar hij moet nog wel, voordat hij het water in gaat, krijgt hij nog weer een keuring, hoor. Want hij moet een CE-keuring krijgen. Hij wordt bijvoorbeeld optakeld aan één kant om te zien of hij toch niet duidelijker valt. Allemaal dat soort dingen moeten toch wel gebeuren, hoor. Ja. Maar de registratie komt er aanstaande maandag in. Machtig mooi. Nou ja, in oktober dan gaat hij te wetter, hè? Ja, dat is noodzakelijk. Wij mogen nog steeds, en dan ben we zo beliefd met gebruik maken van een prachtige hal waar hij leidt in Harlingen. Ja, super. En de eigenaar daarvan, die matst nog steeds. Jongens, hij is nog niet klaar, blijf nog maar even leggen. Maar hij moet er op een keer met uit, want die hal die is toezijd aan anderen. Ja, wist. Maar dan gaat hij het wetter in. En waar gaat hij dan heen, Wilfred? Dan gaat hij naar Leeuwarden. En daar zou hij verder afbouwen moeten. En zoals het nou ligt, dan zouden we omvaren moeten. Nou, dat vind ik fantastisch. Dan moet hij eerst de Waddenzee op en via de afsluitdijk over het IJsselmeer alleen maar naar Leeuwarden. Want de spoorbrug leidt er nog uit, heel Leeuwarden. Och ja, dat is het zo. En ik las van de week in de Leeuwarden krant dat die spoorbrug waarschijnlijk eerder klaar is dan ze dachten. En vind ik eigenlijk wel een beetje jammer.
Maar de kist binnen terug. Ja, zonde, hè? Ik hoop dat we buiten om moeten, ja. Ja, maar hoe bewegen we... dat doe je dat toch gewoon again. Dat praat toch 100 keer met schelen. Ik moet die man maar zo gek krijgen. Ja. Dus dat gaat wel lukken, denk ik. Ja, dat is mooi. Maar jongens, je wist wat het is. We praten hier een jaar over nou. Ja. Precies een jaar zitten we weer in deze constellatie. En wat er dan al gebeurd is, als het nou juist, hè? We hebben hier niks. Waar ik net, maar waar ik zei, dat komt goed. Ja. En nou zit er een vlot dat te water keert. Ja, en terwijl hij ook nog achterloopt, hè? De planning was dat hij voor de bouwvakker kwam. Maar door het hele corona gebeuren, dat heeft dus toch de nekslag gegeven wat betreft de snelheid. Hè, wat problemen had met de aanvoer van producten die we nodig hadden. Ook weer vanwege dat corona of een schip wat er in het Suezkanaal leidt. Ja. Kortom, met alle vertraging is het toch wonderbaarlijk dat we hem inderdaad al zover hebben dat hij over een paar weken richting Leeuwarden varen kan om verder af te bouwen. En dan leidt hij in Leeuwarden? Waar leidt hij dan? Daar kan ik zo gauw even niet op komen. Komt straks wel. Het lijkt me voor het beton. Ja, dat komt straks. En dan is er nog iets van AIS, heb ik even heel snel noteerd. Wat is dat? AIS. AIS. Dat is een systeem. Dat is een identificatiesysteem. Dat we all over the world we geregistreerd. Dus als er een schip een transponder, wat je ook hebt op vliegtuigen, dat je zien kennen van daar vliegt dat en dat vliegtuig die is onderweg van daar naar daar. En dat zo'n systeem wij direct ook aan boord. Dat betekent ook dat je thuis gewoon op je computer, op je iPad of iPhone je volgen kennen. Precies zijn kennen hoe hard we varen, waar we varen, welke richting we varen. Ja. Een prachtige systemen komen er aan boord. We kunnen ook precies zien wat de diepte is waar we varen. Hij berekent als er ergens verderop een schip aankomt, dan berekent hij, dat komt wel eens gevaarlijk worden, jullie gaan elkaar kruisen, dan krijgen we een waarschuwingssysteem. Ja. Eigenlijk super modern. Ik hoorde iemand zeggen, het is moderner dan de marine op dit moment. Jongen. Ja, dat is toch wel mooi. Ja, je kiest net maar op een rots en kletsen. Dan mag je wel echt alles fout doen, hè? Ja, daar ben je wel heel goed in, hoor. Ja. In de romantiek er ook wel weer wat over. Nee, van romantiek geen sprake. Hier is high-tech. Dit wordt een high-tech vlot. Ja, ik wil nog even over die buizen. Want hij heeft over die torpedo's, die buizen. Er liggen dus 5 van die mooie, gigantische buizen onder. Die zijn alle 5 met een andere coating behandeld. En dan zou je zeggen, waarom met verschillende coatings? Nou, een fabrikant heeft er alle belang bij om te zien welke coating houdt zich het beste onder dezelfde omstandigheden. Normaal kun je wel 5 schepen van een verschillende coating voorzien, maar die varen allemaal onder andere omstandigheden. Dit vlot vaart altijd onder dezelfde omstandigheden. Ja. Als we door de Waddenzee varen alle 5 buizen door de Waddenzee. Ja, van het Haarlemmerkanaal op het Atlantische Oceaan is het 5 keer hetzelfde. En zo kunnen ze dus op een gegeven moment bekijken van welke coating houdt zich het beste. Welke slijt het minste. Welke heeft de minste aan groei. Ik noem maar wat dingen. Ja. Dus dat is wel uniek. Dus daar gebruiken ze ons voor. Dat klinkt wat raar. Laat je gebruiken, zou ik zeggen. Wij zijn er heel tevreden over. Hartstikke mooi. Nou, ons Safir eerst al die nights. Oktober te wetter. Is er een datum wanneer dat gebeurt? Ja en nee. Die datum is al een paar keer opgeschoven. En toevallig dat ik vanmiddag weer bericht krijg van jongens, hij moet dan en dan moet hij in Leeuwarden leggen. Dat is voorzichtig. Afgelopen, het is nou zaterdag, afgelopen vrijdag hebben we nog gisteren nog een gesprek gehad om te kijken. Jongens, hij moet dan en dan moet hij toch het water in. We hebben toch wel een bepaalde vorm van haast. Dus zodra het een definitieve datum is, dan gaan we het natuurlijk onmiddellijk bekendmaken. Hebben wij weer contact met elkaar. Absoluut. Mooi, sterke Jerke. Git, netjes tegen de vertraging die er op zijn minste toch in zit. Sta er gewoon in de goede richting, zeggen we maar zeggen. Dank u wel daarvoor. We hebben nog een extra taak voor die. Dan straks even. Ja, dat wordt heel mooi. Ja, wees. Even wat Frieske. Ik oefen al even. Wat Frieske zinnen inspreken, maar ik jou die nog even. Wat is het? 3 minuten 48 in die gaan nou in. Want dan is dan de beurt. In die 3 minuten 48 worden vult er ook Willie Nelson en Ray Charles. Maar dat prachtige nummer 7 Spanish Angel. Dat is een plaatsje dat bij u zit, bij uw programma jet. En Janke zei wat zo ik dat plaatsje nog graag een keer jaren willen. Sneur in Friesland. Geert van Thun. Alles wat te spelen. Omroep